waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Voor een nieuwe dag in de zomer van ZVL zijn we vandaag aangekomen in het mooie Nieuw-Namen. Dat is een plaats met een hele lange historie die tot wel 3 miljoen jaar teruggaat. Er zijn natuurlijk een aantal mensen die ons daar een hele hoop over kunnen vertellen. Eén daarvan is Arnold Verbiest. Hij rijdt onder andere hier in de zonnetrein, maar weet ook een heleboel over de historie van dit dorp. Ja, Arnold, wij lopen naar jou toe. Je ziet hier een hele mooie zonnetrein. Daar rij jij nogal vaak op, hè? Ja, dat is een beetje wekelijkse, dagelijkse kost. Dus prachtig om zo in de polders van Hulst te rijden. Hè? Ja, want ik zei net al, historie hier van Nieuw-Namen, dat gaat heel lang terug. Wat kan je mij vertellen over die meester van de heidegroeven? Ja, dat tot Pleistocene tijdperk gaat. Dat hier dus echt grondlagen afgezet zijn met fossielen erin. En die zijn terug blootgegraven. En dat is prachtig om te zien. Ja, dus daar kunnen de mensen hier echt voor naar Nieuw-Namen komen? Ja, onder andere. Er is veel meer natuurlijk, maar dit is een van de hoogtepunten van deze streek. The morning dawns again. Ook hier in Nieuw-Namen heb je natuurlijk ondernemers die het dorp een beetje staande houden. Dennis Wood is er daar één van. En hij heeft onder andere hier een eigen postkantoor opgestart, waar nu iedereen voor van alles terecht kan. We zijn begonnen met een kringloopwinkeltje, met een koffiehuis. En toen dachten we, nou ja, waarom? Het ging eigenlijk fout. Want ik moest naar Hulst toe om een pakketje op te halen. Ja. Ik was nooit in Hulst geweest. Ik stap in de auto met TomTom aan. En ik moest zo'n flink eind rijden. Het is toch gauw 11 kilometer. Dus toen heb ik het tegen mijn paard. Ik zeg, waarom beginnen we geen postpunt? Nou, ga je gang. Dus toen ben ik gaan bellen. Nou, we konden gelijk postpunt worden. Zo makkelijk gaat dat? Gaat heel makkelijk, ja. We zijn nu zeg maar 2,5 jaar bezig. We zijn, 1 juli zijn we officieel postkantoor geworden, omdat het uit de hand liep. En wij veel meer mogelijkheden hebben, dat we de klanten nu het hele pakket kunnen bieden. We gaan de topografische kennis hier in Nieuw-Namen weer eens testen. Daar hebben wij twee heren voor. Meneer Nieuw-Namen, kunt u dat eens aanwijzen op deze kaart? Ja, dat zit hier zo aan de grens. Ja, dat is zeker goed. Kunt u nog één keer... Maar ja, het is wat... even kijken, want ik vraag me af wat dit hier is. Ja, dat is wel heel groot. Dit is natuurlijk het verdronken land van Safting. Ik denk dat het hier is, maar het zou ook hier kunnen zijn. Nee, niet goed? Nee? Ja. Hier. Kijk, boem, in één keer raak. Meneer, dan kom ik nu ook. Morgen zijn wij in Koewacht. Kunt u dat ook aanwijzen? Hier zo. 2 uit 2, in één keer. De uitzending hier vanuit Nieuw-Namen zit er alweer op. Wat vond je ervan, Martijn? We hebben een mooie ochtend gehad. Wel een beetje regen. Het café was dicht. Daar waren de tegenvallers, maar mooie gesprekken. En een leuke ochtend, denk ik zo. Kijk, nou, morgen gaan we het gewoon weer overdoen vanuit Koewacht. U kunt dit natuurlijk vanavond om 6 uur al zien op tv. En morgenochtend weer tussen 9 en 12 op de radio. Graag tot dan.